Goedemiddag allemaal, welkom bij een nieuwe video. Ik zit nog in mijn badjas zoals jullie kunnen zien. Het is 1:30. Eigenlijk is dit omdat ik, we hebben niks meer te doen. We zitten nog steeds met het corona en dat de scholen dicht zijn en veelal bedrijven ook. Ik ga me sowieso zo meteen wel aankleden. Ik bedoel, ik kan natuurlijk niet de hele dag in mijn pyjama en badjas blijven zitten. Doe ik ook nooit. Want we mogen in principe nog naar buiten. En omdat ik een kindje heb, ben ik een uitzondering op de samenscholingsregel of zo. Dus ik ga inderdaad elke dag in principe met kleine even buiten spelen hier op het veld. Hierachter, want nou ja, daar is nooit iemand. Dus kan mijn kindje ook niet aangestoken worden. Of ik, of wat dan ook. Dus dan gaan we lekker buiten spelen. Vanmorgen hebben wij geknutseld. Hij heeft een knutselpakketje gekregen van de opvang. Ja, heel slecht. Want als zij nu kijkt, weet ze dat dit pakketje al een tijdje geleden afgegeven is. Ik ben gewoon niet zo creatief. Ik vind het heel leuk om die dingen met hem te doen. Maar ik ben daar echt bar slecht in. Maar ik moet eerlijk zeggen, het ging hartstikke goed. Hij vond het heel leuk. Heel veel stickertjes geplakt. En het ziet allemaal heel schattig en cute uit. Dus ik ben echt helemaal trots op hem. En nu ga ik... Ja, geen idee. Wil ik niks doen. En ik heb net even mijn vlog... Mijn vlog geüpload. En daar is hij niet mee bezig. Dus. Nou... Ik lag gewoon een beetje op de bank. En ik bedenk net dat ik graag nog wel douchen. Want ik heb heel veel... Ja, ik moet weer douchen. Maar dit krijg ik heel snel. Maar ik heb eczeem. En ik heb erg last van mijn hoofdhuid. Dus ga maar lekker even douchen. Nu de kleine nog slaapt. Ik kom er net achter dat de laatste dag dat ik gefilmd heb, dat het zaterdag was. Het is ondertussen dinsdag. Het is ontzettend lekker weer, vandaar t-shirt. Als alles goed is, gaan we vanmiddag kijken of het park druk is of niet. Gisteren was het helemaal niet druk, was echt bijna niemand. Dan waar wij zaten zelfs helemaal niemand. Dus dat is chill, want ze hebben daar een hele leuke speeltuin waar de kleintjes redelijk veilig kunnen spelen. En wij half zon, half schaduw lekker bij ze kunnen zitten. Ik heb net mijn vlog online gezet, mijn vorige vlog. Hij zat al een tijdje op YouTube, alleen hij was nog niet openbaar. Dat vergat ik steeds, dat heb ik nu gedaan. Dus ik ga hem zo meteen delen op Facebook. En... Oh ja, vanmorgen ben ik ook wakker geworden met migraine. Dus dat is lekker. Ik heb... paracetamol genomen. Ben even op de bank gaan liggen. En wachten tot het inwerkt. In zou werken. En toen ging het redelijk. Ik heb wel een beetje... Maar... Het is absoluut niet meer zo erg. In het ergste geval neem ik straks even nog een paracetamol in. Floris ligt wel ziek op bed. Zet migraine, benauwd. Maar hij heeft geen koorts. Dus het niest ook niet, hoest ook niet verder. Dus het is allemaal goed. Voor nu. Dus dat betekent dat hij in ieder geval niemand kan besmetten. Mocht hij corona hebben, wat ik niet denk trouwens. Want ik denk dat we allemaal gewoon een beetje kapot zijn. Ons ritme is natuurlijk een beetje naar de Filistijnen. Dus dat werkt natuurlijk ook niet. En nu ga ik even lekker tv kijken. Even bijkomen. En hopelijk straks dus weer naar buiten. Jongens, goedemorgen. Ik moet... Wow. Echt, ik heb last van het licht. Ik moet hier even van genieten. Het ruikt naar... Zomer. Het is nog maar april. En
Ja, tegenwoordig zit ik de dagen dat het lekker is, zit ik gewoon lekker even op mijn balkon. 'S Morgens is gewoon zo fijn. Wij gaan even naar buiten. Het is 11:30. En ja, normaal zou je zeggen, joh, 11:30 kindje eten en dan naar bed. Maar ze moeten wel even naar buiten toe, dus dat gaan we nu doen. En het is lekker weer. Omdat deze jongen het zo goed heeft gedaan bij de tandarts, heeft hij van mama snoepjes gekregen. Oh. Je laat al je snoepjes vallen, schat. We moesten voor papa even noedels kopen, hè? Dus toen dachten we, hé, hey, snoepjes. We zitten nu in de bus. We zijn naar de tandarts geweest. Het mannetje heeft gelukkig helemaal niks met zijn tandje. Ja, buiten is het een beetje afgebroken, maar verder helemaal niks. Dan hebben we nog wat lekkers voor hem gekocht. En wat leuks. En nu zitten we in de bus onderweg naar huis. Goedemorgen allemaal. Het is nu 5:10. Ja, jullie kunnen denken, hé, hey, wat laat, want je hebt een kindje. Maar ja, hij is net wakker, dus. Ik zet namelijk geen wekker meer, maar ik laat mijn zoontje mij wakker maken. Ik ga nu zijn... Oh, dat is zo'n pit. Grapje. Oh, wauw, ik zie er echt niet uit. Ik ga nu zo buiten klaarmaken. En dan ga ik even lekker chillen op de bank. Kijk nou. Dit is toch heerlijk. Een kleine buddy. Ik ga even mijn kat wat te eten geven. Want mijn vrouw staat hier. En ik denk dat ze honger heeft. Want ja. Katten moeten eten. Eet smakelijk, Mies. Ik heb besloten dat ik met mijn kindje ga knutselen. Nu heb ik verf. Dit heb ik gekregen van de opvang. Ja, zij heeft ons laatst een tasje gebracht met een mapje en daar wat knutselwerkjes. En dat heeft ze dan ook gedaan voor Pasen. Kijk, zo heeft mijn zoontje dit gemaakt. Super lief. Want nou ja, het is vandaag volgens mij vrijdag. En dat betekent dat het zondag alweer paas is. Het is vandaag Goede Vrijdag, dus vandaag eten we geen vlees. Dus vanavond gaan we visje eten. En daarna gaan wij... zondag is het eerste paasdag. En aangezien we in quarantaine zitten... Een quarantaine. Ik noem het steeds een quarantaine, maar het is eigenlijk gewoon een intelligente lockdown, zoals de overheid zegt. Dat houdt in dat, nou ja, de overheid vanuit gaat dat wij intelligent genoeg zijn om een soort lockdown te hebben zonder dat het echt een lockdown is. Want ze willen ons blijkbaar niet verbieden om naar buiten te gaan, alleen ze raden ons wel streng af om dat te doen. Al moet ik zeggen dat ik natuurlijk wel met mijn zoontje altijd even naar buiten ga en met mijn buurmeisje. Ja, want zij is gewoon de tante van mijn zoon en zij heeft ook een kleine dochtertje. En ik vind dat gewoon even netjes elkaar gewoon moeten kunnen blijven zien. Wij weten namelijk allebei van elkaar dat we niet ziek zijn. Wij zien alleen ook elkaar. Dus dat, ja, en heel soms zie ik mijn moeder. Maar ja, dat, ja, mijn moeder is ook altijd thuis, dus op zich... Weet je, je beperkt jezelf tot een paar mensen en het is best lastig, want ik vind het heel erg leuk om mijn vrienden te zien, maar dat is gewoon nu even niet anders. Ja, ik ga nu even mijn Fitbit aan de oplader doen, want die is leeg. Elke keer als ik dat bekijk, krijg ik een batterij. Wacht. Batterij in beeld. Dus ik ga deze aan de lader doen, ik ga mijn zoontje uit bed halen. En, oh ja, ik ga even kijken, want ik heb gisteren een nieuwe maat luis gekocht. Want hij plast elke keer door zijn luidje heen, was hij boven nat. Echt super zielig.
En toen heb ik dus op internet gevonden dat mensen aanraden om een grotere maat te kopen. Dus het kan zijn dat zijn maat luiers gewoon te klein was. Nee, in principe als je hem aanzag viel het nog wel mee. Maar het zou goed kunnen. Dus ik ga zo meteen even kijken of hij inderdaad droog is gebleven vannacht. En daarna ga ik hem uit bed halen om lekker te gaan knutselen. Jee, hij is droog. Kijk hem. Hey, droge romper, droog tuitje. Het stinkt hier wel. Dus meneer, lekker een poepluier gegeven. Hallo. Ja, ik dacht wel, wanneer komt hij nou? Ik ga hem nu gauw zijn luier verschonen en dan gaan we lekker knutselen. De kleine heeft even geknutseld. Daar heb ik eigenlijk niet veel van gefilmd, want ik heb hem veel in de gaten moeten houden en moeten helpen. Hij loopt. Hij zit op zijn bal nu. Bal. Ja, want de bal is echt een obsessie hier in het huis. Het is echt wel super leuk, daar niet van, maar het is altijd bal, bal, bal. Al moet ik zeggen dat hij verven ook heel erg leuk vindt. Dus dat hebben we net gedaan. Alleen ja, dan duurt het te lang voor hem en dan wil hij eruit. Maar dat is niet erg, want dan gaan we gewoon weer wat anders doen. Deze is trouwens niet van mijn zoon. Die is van zijn nichtje. Die is blijven liggen. Ik zit nu lekker op de bank. Even echt helemaal niks te doen nog. Het is ondertussen 1:15. Ik zit nog steeds in mijn pyjama. Maar dat heeft denk ik echt meer te maken dat we echt gewoon niks te doen hebben. Ik heb wel honger, dus ik ga even zo kijken hoe mijn salade is. Want ik heb gisteren salade gemaakt met honing mosterd dressing. Hoi prinsesje. Ik ga nu toch echt even mijn lunch pakken. Ik heb namelijk wel een beetje honger. En ja, ik moet natuurlijk wel eten voordat mijn zoontje straks wakker wordt. Want anders heb ik straks helemaal niks meer. Want dan, dit maakt niet verschil. Dan weet ik wat er gebeurt. Dan krijg ik hap, hap, hap. En dan wil hij ook. En ja, gezeur. Dus ik ga het even pakken. Mijn kleintje is alweer wakker. Ik ga even deze deur dicht doen. Want ik moet even zijn kleding die dus gisteren heb zitten vouwen. Gaan we dus even opruimen. Let op dit allemaal. Ik ben nu buiten. Ja, ijs hè? Ja. Ja, ijs. Ijs. Ja, dat is mijn nichtje. Ik ga haar niet in beeld zetten. Want het is niet mijn dochter. Oh, wat doe je nou? Doe je mama's tas op de grond gooien? Nee. Dat kan toch niet? Oh, dit is mama's hartje. Oh, sorry jongens voor dit scheve beeld. Ja. Wat is er zo? En ze heeft ijs gekocht. En Iker is daar aan het spelen. Dat is super lief. Hey, oh, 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 stap, stap, stap. Weer scheef beeld. Ja. We hebben gegeten. En mijn kleine manny is in bad. Wacht, kijk, Salasi. Hallo. Hallo. En als meneer klaar is met badje, gaat hij lekker naar bed. Thuis ziet het nu nog niet mee eens. Gaan we naar bed? Nee. Nee, nee. Nee, nee, nee. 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 Ike. Bloem. Blue. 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 Blue.
ben nu echt als een noob. Wow. Minecraft aan het spelen. Dat speel ik nu al een paar weken. Ja, uit verveling. Want wat moet je anders? Het is nu 11:15. En ik denk dat ik zo meteen serie ga kijken. En dan naar bed gaan.